Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Curaçao met 5-1 heeft verloren van Australië. Dat gebeurde vanochtend in Australië. En het is treurig nieuws, want het is de tweede wedstrijd onder de nieuwe bondscoach Fred Rutte. En de tweede keer dat hij dus verliest. Rutte nam het stokje over van Dick Advocaat, die vanwege de gezondheid van zijn dochter opstapte. Fred Rutte stapte in en het team ging naar Australië. Daar is dus verloren met 2-0 van China en nu met 5-1 van Australië. In het begin deed Curaçao niet onder voor Australië en Tahi Chong had meteen een mooi schot, maar uiteindelijk kwam Australië als eerste op voorsprong. Daarna werd het 1-1 en bleef het heel lang gelijk ongeveer op het veld, totdat Australië na een paar wissels helemaal doordrukte en met 5-1 uiteindelijk wist te winnen. Bij deze oefenwedstrijden is het mogelijk om heel veel te wisselen. En dat gebeurde ook bij beide teams. Zo viel onder meer voor keeper Eloy Room, VVV-keeper Trevor Doornbusch in. Maar uiteindelijk moest hij ook een doelpunt doorlaten. CFT benadrukt het belang van afspraken. Dat doen ze in een brief die ze hebben gestuurd aan minister Charles Cooper van Financiën. In de loop van vorige week heeft het College Financieel Toezicht een brief gestuurd aan Cooper als reactie op de goedgekeurde begroting van 2026 van de regering van Curaçao. In de brief geeft het College Financieel Toezicht onder meer aan dat er nog wat zaken moeten worden uitgewerkt. Zo zal de minister uitleg moeten geven over de aanbevelingen van het CFT met betrekking tot de begroting. Ook gaf de minister aan dat de eenmalige lump sum betaling en de aanvoelende bijdrage aan de Sociale Verzekeringsbank zullen worden verwerkt in de begrotingswijziging. En eigenlijk is de brief van het CFT het beste te lezen dat ze zeggen: doe wat jullie hebben beloofd en daar wachten we op. Voor de rest kan worden gezegd dat aan het eind van de brief het CFT aangeeft dat de hoor- en wederhoorprocedure volgens de Rijkswet Financieel Toezicht is afgerond. Instabiele situatie in de regering Sint Maarten. Dat blijkt uit bericht in de pers op Sint Maarten. Er is sprake van ruzie binnen de coalitie. Onder meer premier Luc Merselina en de minister van Volksgezondheid, Sociale Ontwikkeling en Arbeid, Richenel Brug. Dat liep zo ver op dat de premier Brug heeft gevraagd af te treden. Die heeft dat geweigerd. Gouverneur Ayumi Bali heeft achter de schermen ook gewaarschuwd voor de gang van zaken, die volgens hem niet correct zouden zijn verlopen. De premier zou vertrouwelijke informatie met mensen hebben gedeeld en die kreeg uiteindelijk niet de aanbesteding. Dat zorgde allemaal voor de ruzie. En omdat er nu sprake is van een vertrouwensbreuk tussen de premier en de gouverneur, is constitutioneel expert professor Arjan van Rijn om advies gevraagd. Maar daar heeft Bali weer op gereageerd dat hij verkeerd advies heeft gegeven. Er sprake dus van veel onduidelijkheid, onzekerheid en laten we zien hoe het zich verder ontwikkelt binnen Sint Maarten. IMF prijst transparantie centrale bank. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft gisteren de resultaten gedeeld van een Central Bank Transparency Code Review van het IMF, het Internationaal Monetair Fonds. Daarin wordt onder meer de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten geprezen voor haar zeer transparante monetaire beleidskader. Daarnaast werd de publicatie van uitgebreide analyses, zoals het Financial Stability Report, gewaardeerd. Positieve cijfers dus van het positieve opmerkingen dus van het IMF. Save Sakito neemt nieuwe stap. De beweging Save Sakito heeft via haar bewoners een voorlopige voorziening ingediend bij de rechtbank tegen de minister van VVRP. En dat verzoek is gericht op het stilleggen van de bouwwerkzaamheden van enkele appartementen. De organisatie wil dat de werkzaamheden worden stopgezet tot alle procedures volledig zijn afgerond. Als de bouw doorgaat en de rechter later de bewoners in het gelijk stelt, zal het volgens hen zeer moeilijk zijn om de gebouwde appartementen weer af te breken. En de verzoekschrift hiertoe werd vorige week donderdag ingediend. Het is nog niet bekend wat de rechter daarmee gaat doen. 1600 nieuwe nummerplaten verdeeld. Gisteren was de officiële dag waarop de uitgifte van de nieuwe nummerplaten begon. En volgens het hoofd van de Belastingdienst waren al mensen om 2 uur 's nachts aanwezig om in de rij te staan.
Om 8 uur gingen de deuren open en uiteindelijk zijn er dus 1600 nummerplaten uitgedeeld. In het weekend daarvoor zijn al 4000 nummerplaten uitgereikt aan verschillende bedrijven en autoverhuurbedrijven. En 900 nummerplaten aan overheidsinstanties zoals de politie, douane en de SBAP-inspectie. Dus het gaat goed met de uitgifte. En het geeft de heer Rosaria van de Belastingdienst gaf ook aan dat er inmiddels 76.601 personen hun belastingen voor dit jaar hebben betaald. Dat is dus ook mooi. Meer dan 50% van alle mensen heeft dus aan de verplichtingen voldaan. Carolina en Martina aanwezig bij Parlatino. Parlementariërs Junior Carolina en Ornelio Martina die hebben onlangs Panama bezocht in verband met werkbijeenkomsten van het parlement van het Latijns en Caribisch parlement Parlatino. Ze namen deel aan de vergadering met als thema voor de duurzaamheid van Latijns en Amerika en het Caribisch gebied in een veranderende wereld. Daarbij ging het onder meer over gezonde voeding, analyse over visserij en een actualisering van de modelwet voor voedseletikettering. Carolina en Martina hebben allebei laten weten wat ze hebben gedaan en waar ze dus zijn geweest en wat dat voor belang is van Curaçao. We gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Toen ik op zoek was naar een auto heb ik eigenlijk rondjes gereden om het eiland. Mijn vader vertelde dat ze hier hele betrouwbare Chinese auto's verkochten. Dus toen ben ik ingestapt. Er was eigenlijk al direct een klik, voelde me heel erg welkom. Geen enkele vraag was te veel. Als ik tussendoor ook even appte omdat ik vragen had, werd het direct beantwoord. Hele fijne service, heel vriendelijk. Ik ben heel blij mee. En voor mij heb ik vooral gekeken naar de prijs-kwaliteitsverhouding voor een auto. En Dongfeng biedt heel veel functies voor een betaalbare prijs. En dat maakt het voor mij heel erg interessant. Daarnaast heb ik ook heel veel research gedaan online. En kwam Dongfeng er ook echt als een betrouwbare goede partij uit met goede reviews. Veel justitieel nieuws en we beginnen met een bericht dat de kustwacht drugs heeft aangetroffen op een boot. De kustwacht heeft zondagmiddag een controle uitgevoerd op zee. Een patrouille-eenheid van de Metal Shark benaderde daarbij een lokale boot voor een routinecontrole. En daarbij werd in de boot verschillende pakketten met verdovende middelen, oftewel drugs, aangetroffen. 2 lokale mannen die zich op de boot bevonden zijn aangehouden. De drugs zijn inmiddels vernietigd. Valpartij in Bredestraat. In de ochtenduren kreeg de politie gisteren een melding dat een persoon was gevallen. Bij aankomst troffen ze een vrouw aan, liggend op de grond met een hoofdwond. Volgens informatie die de politie ontving liep de vrouw ter hoogte van een supermarkt toen zij over een baksteen struikelde en viel. Op het moment van de val stootte zij haar hoofd en daarmee de hoofdwond. Er werd een ambulance opgeroepen om de vrouw hulp te bieden en ze is naar het CMC vervoerd. Er is ook een auto van een toerist opengebroken. Dat gebeurde bij het standbeeld van Tula bij Rif. De politie kreeg een melding en toen ze kwamen kijken zagen ze enkele toeristen die aangaven dat ze waren gaan zwemmen. En bij terugkomst van hun voertuig merkten dat dieven in de auto hadden ingebroken en hun bezittingen hadden meegenomen. Ook vond er een ongeluk plaats op de Cascoraweg tussen een bestelbus en een scooter. Hierbij reed de bestelbus op weg naar een supermarkt en de scooter die uit de tegenovergestelde richting kwam botste hard tegen de bus aan. De man liep verschillende verwondingen op en werd met de ambulance naar het CMC vervoerd. Veel zaken dus op de weg. En tot slot nog internationaal nieuws. Gisteren kwam een treurige bericht naar buiten dat Chan Santokhi, de voormalige president van Suriname, is overleden. Hij is 67 jaar geworden. Hij was president vanaf de zomer van 2020 tot vorig jaar, toen hij werd opgevolgd door Jennifer Simons. Hij werd onwel in zijn woning in Lelydorp.
Daarna is hij naar het ziekenhuis gebracht en overleden. Volgens Surinaamse media heeft hij een acuut hartinfarct gekregen. Santokki werd bekend omdat hij na Desi Bouterse de president van Suriname werd. De afgelopen uren is hij op verschillende manieren herdacht en werd er vooral waardering uitgesproken voor de wijze waarop hij Suriname oppakte na het presidentschap van Bouterse. We houden het nieuws voor u in de gaten en dat blijven we doen. Morgen weer. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste. Tot ziens. Dag.